alleen overleven op pretpark. Zo. Steenpapier, schaduw, duck met spijs in. Ik heb nog nooit eend gegeten. Oké, ik heb hier dus noedels met eend. Hij komt op! Hij komt op! Hij raakt in paniek. Hallo allemaal! Super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van Familie Lekker! Vandaag gaan we een hele leuke challenge doen. Of misschien als die verkeerd gaat, dat of niet. Vandaag gaan we namelijk alleen overleven op pretpark. Zo. Lekker! Dat kan dus goed gaan, maar stel voor dat je de verkeerde dingen eet en gaat in attracties. Dan wordt het wacht, dan wordt het. Dan ga je afbaden en zo. Dus we gaan er vandaag achter komen. Daarnaast zijn we ook heel erg nieuw, want we zijn in een Duits pretpark. Dus ook een heel ander menu. Zoals bloei. Maar dat eten we niet. En achtbaden in. En we gaan achtbaden in, ja. Maar ze hebben ook heel veel lekker. Wat hebben ze? IJsjes. Het is meer vijf ijsjes. Het is heel koud. Maar we gaan eens even kijken of het ons gaat lukken om alleen te overleven met pretparkvoedsel. Voordat we verder gaan, jij daar, jij thuis. Abonneer eventjes, want ik zie dat jij niet geabonneerd bent. Oh, ben je wel geabonneerd? De like voor jou, let's go. Maar wat we eerst even gaan doen, is deze achtbaan in zonder al te veel van onze maag te hebben. Dat moet goed gaan, toch? Wie gaat erin? Ga je erin? Ga je erin? Ga jij erin? Niet! Oké, ga jij even erin met de kids? Ga jij? Oké, let's go. Maar voordat ze de achtbaan in gaan, gaan ze eerst nog eventjes in. Deze vrije valtel. Wacht even, daar komt het erop in. Lekker. Terwijl we naar beneden vallen. Oké, daar zitten ze. Dan zeggen we... Let's go! Dat is super hard. Oké, gaan we zo gillen. Dan gaan we zo achterkomen. Oké, ik hoorde nog gillen. Woehoe! Geet al goed. Ik ben blij dat ze niet te veel te maken hebben, want ik weet niet of het anders goed zou gaan. Maar voor nu hebben ze dit gelukkig overleefd. Oké, we zijn hier zo aangekomen. Jongens, gaan we erin? De volgende shot komt vanuit Esra. Let's go. Oké, ze zitten in de achtbaan. Daar gaat ze. Oké, en volgens mij komen ze nu aan. Daar gaan ze. Als ze niet gillen, gaat volgens mij goed, maar hij was best wel lang daarachter. Oké, de grote vraag, hoe was het? Kapot hard! Hij was echt lang, maar hij was echt leuk. Hij duurde super lang, ik zag jullie hier gaan. Het duurde super lang voordat jullie bij dit stuk waren. Hij zat alleen voorin, maar je hebt zo één grote bank. Dus ik zag hem naar links, naar rechts, naar links, naar rechts gaan. Het was leuk. Maar, leuk? Ja. Oké, we gaan zo eventjes kijken wat eten. Nu zie je nog een jongens en meiden, de video gaat om... Overleven. We moeten eten. Tijd voor het eten. Oké, we zijn aangekomen in het Chinatown gedeelte en we zien hier een plekje om wat eten te halen. Ik ben benieuwd of hier wat tussen zit. Maar ik heb een hele slechte gevoel in me. Weet je waarom? Vertel. Precies, die vorige keer toen we hier waren. In Duitsland. Moest ik kotsen door die snoep. Precies, dit gaat niet halen. Dat is waar. Oké, we zijn toch even de rij ingegaan, want we zagen hier wel dingen die ons aanspraken. Kijk dit. Vruchtenspies. Met chocolade. Maar wat is dat? Een choco-appel met disco-dip. Dat heb ik nog nooit gezien. Wat is dit? Dit zijn trouwenspies. Wat is het? Druiven. Druivenspies. Ja, maar ik wil het gaan nemen. Aardbeien. En aardbeien. Oh, lekker. Nou, dat begint goed, Esra. Ja. Oké, maar één ding. We zijn in Duitsland. We moeten wel in het Duits gaan bestellen. Oké, maar... Hallo. Hoi. Je moet wel in het Duits vragen. Erbespies. Hoe is het in het Duits? Herpespies. Een herpespies. Oké, we hebben vier man. Een aardbeienspies. En een huilend kind, want hij wil heel graag het snoep. Maar dit is, het is ochtends vroeg. Ik ga hem niet zo'n hele snoepstaaf geven, want dan ligt hij straks ook te spugen. Hey. Dus wij gaan even genieten. Hoe smaakt het? Lekker? Taste test? Lekker. Lekker. Oké. Okay. Je kan niet alles krijgen wat nee, je wil. Zeker. Als je held krijgt, sowieso niet. Ik heb nog de eerste tijd gehad om rustig te proeven. En die lijkt me wel op. Oh, heerlijk. Oké, jongens en meiden. Het moment is aangebroken. Hij krijgt geen snoep bij. Hij pest eet af van Esra. Maar hij is stil. Oh. Het is zo vreselijk. Het is vies, toch? Net zei hij nog eel. Maar lieve Esra, zou ik eentje voor jou halen, die hoor? Oh, is goed. Ik ga even nog een paar halen. Echt waar, die moed van Mimi, jongens en meiden, is niet te doen, hè. En, komt er een duimpje of niet?
zelfs. Dan weet je dat echt goed. Jij bent echt heftig. Oké, we zijn even doorgelopen hier. Wat ook leuk is, ze hebben overal hier zo sneeuw. Tenminste, nep sneeuw. Debbie, kun je één keer hard glijden hier zo? Oké, laten we zien. Gaan we rennen. 1, 2. Goed zo, dat wouden we zien. Hey, maar dit ziet er echt super leuk uit. En het is eigenlijk denk ik wel tijd om even door te gaan naar de volgende attractie. Hier alleen maar achtbaan, rails, sporen. Het loopt van hier tot aan daar. Dus de vraag is, wie wil erin? Ik echt niet. Niet? Niet allemaal tegelijk, wie wil erin? Wie gaat er bij erin? Wie heeft een beetje koude handen? Ik denk dat we alleen maar gaan toekijken dan voor deze. Gaat vooruit en achteruit. Misschien moeten we ook even wat gaan eten dan, misschien. Weet je, het is een keer weer trek gegeven. Oh, hier. Ik wil overleven op snacks, we gaan mee. En wat hebben we hier zo? We hebben noedels met hoen en gemoesse. Wat is wat? Wat is hoen, wat is gemoesse? Gaan we vragen, wat is hoen, wat is gemoesse? Oh, chicken en veggie. Oké. Oké. Heerlijke noedels met hoen. Wat hebben we nog meer? Nog meer eten? Wat gaan we nemen? We nemen gewoon eerst even noedels. Oké, we hebben twee grote potjes. We gaan even delen, maar eerst wil ik zeggen, zien. Is het lekker? Is het lekker met hoen? Warm, dus ik kan even opwarmen. Oh, lekker! Pretparknoedels. Pretparknoedels geslaagd? Oké. Oh, er staat daar nog iemand te kijken. Kijken. Oké, we zijn toch even gaan kijken bij Ramen Noodles. En wat ik zie is dak. En wat ik ook zie is 5000 spicy. Esra, steenpapier schaam wie duck met spicy eet. Ik heb nog nooit eet gegeten. Ja, weet je wat doet voor de video? Okay. Ga jij nemen? Oké. Eet of beef? Spicy. Jullie mogen zeggen eet of beef? Eet of beef? Eet. Nee, beef. Nee, beef. Nee, eten zijn zielig. Nee. Oké, wat ga jij doen? We gaan diegene. Oké, wat ga je nu doen? Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Yes, ik heb gewonnen. Dus jij moet vandaag duck eten. Als jullie goed kijken, zie je hier achter vers eend. Nee, jongens, bij de oprecht. Eén ding wat ze nooit eten is eend. Ik weet niet, eend vind ik gewoon. Ik weet niet wat ze wachten staat, jongens. Wat hè? Oh, kijk, daar wordt het gebruikt. Oh, kijk, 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 kijk. Zouden we het eentje uit de vijver? Nee, dat is zielig. Ja, één eend kan wel. Oh, daar gaan champignons van. Oké, ik heb echt geen idee. Oké, ik heb hier dus noedels met eend. Ik ben heel erg benieuwd wat Esra van gaat vinden. Hallo, goedendag. Ik heb hier eind. Wat is er? Oh, knoeien. Dat maakt niet uit. Kijk eens, hier. Ik heb voor jou heerlijke bakje noedels met eend. Waar is de eend? Zoek maar daar. Ja, oh, kijk. Oh, zielig. Maar waarom is eend zieliger dan kip? Oké, wacht. Ik pas eerst even de noedels even proeven. Oké. En? Zesje. Oké, moet ik wel zeggen, Esra, weet je hoeveel dit kostte? 15 euro. 15 euro voor een noedel met eend. En jij? Duim gaat al omhoog voordat je hebt gegeten, vriend. Oké. Okay. Stukje eend. Wie gaat eerst, Mias? Ik? Ja? Oké. Er zit nog zelfs uit om volgens mij. Wat? Jij moet eend proeven, Esra, kom op. Proef het. Het smaakt letterlijk gewoon naar kip. Ik echt? Ik meen het. Serieus? Ja. Maar het gedachte is echt heel raar. Oké, ik zie hier een achtbaan, jongens en meiden. Een waterbaan. Oprecht, wie zou met dit weer hier ingaan? Volgens mij is het hoesten wat hier binnen bij. Het is echt niet normaal. Oh, het is niet normaal. Kijk, ik heb mijn handschoen aan. Ik heb hier een thermobroekje onderaan. Het is gewoon niet normaal. Jongens, zullen we een waterachtbaan nemen met min 5? Hè? Huh? Zullen we erin gaan? Ja? Gaan er echt mensen in? Ik wacht. Dag al, niemand is zo gek om erin te gaan. Oh, wat is het? Heb je het koud? Kom maar. Kom schoon. Kom maar. Oh. Oké, wat het zo koud hebben, ik overdrijf niet. Echt ijskoud. Ja. Zijn we even naar een plekje gaan waar we even warm kunnen binnen zitten? En ook hier kan je wat lekkers halen. Niet zo klein, weet je ook. Check eventjes. Allemaal gebakjes. En ze zien er echt ook oprecht. Allemaal zo lekker uit. Kijk opeens wie er kan lopen. Bias. Oh, elke ziet er lekker uit. Gaan wij even lekker opwarmen met een gebakje?
Kijk, hij gaat ze ook één voor één allemaal af. Oké, we hebben besteld. We hebben een warme chocomel met slagroom. Die wordt gedronken met drietje. Ik heb het nog nooit gezien, maar Eli en Nias die doen dat blijkbaar tegenwoordig. Nog een chocomel met slagroom. Een koffietje. En een lekker gebakje. Mias heeft deze uiteindelijk uitgekozen. En ik heb papa gaan deze twee delen. Oké, de chocomel zit erin. De toetjes zitten erin. Het is tijd voor de grote test, want we gaan even ergens in. En dat is... Oké, dat kopje gaat toch altijd zo hard ronddraaien. Ik ben benieuwd of iemand even misselijk gaat worden. Oké, we hebben het gevonden. Kijk. Oké, er is één ding. Het is echt Mias' attractie. Mias gaat bepalen hoe hard hij gaat en wanneer hij stopt. Weet je het zeker? Pasgaster. Maar jij gaat er ook in, hè? Hallo. We gaan met z'n allen erin. Ja, met z'n allen gaan we erin. Wat? Oké, geen probleem. Is goed, ik luister naar jou. Geen probleem. Mag papa wel erin? Nee. Moet papa er ook uit? Oké, wacht. Papa moet... Oh, jij. Moet papa weg? Ja. Oh, geen probleem. Geen probleem. Hoe jij hebt zelf gezegd hoe hard hij wilt doen. Moet papa jou, ons, jullie duwen? Uitdraaien. Oké, de baas zegt het. We zijn bezig, is goed. Huis in de lucht. Oké? Hartje in de lucht. Oh my god. Ja? Nee. Ja! Ja! Draaien. Kijk, wie is lachen. Huh? Moet jij eruit? Geef je het op? Oké. Nummer 1 geeft al op. Gaan we weer draaien? Oké, ga je weer een paardje op? Gaan we verder, Bibi? Ja! Oké, 1, 2, 3. Mijn ouders zitten vol, jongens. Dit is niet te doen. Oh, allerhardste! Hij heeft gezegd allerhardst, okay, allerstelst! Oké. Okay. Oh, dit wordt echt heel erg. 2. Oh, go! Oh my gosh. Oh my god! Stop! Oh ja, we hebben de stop. Oké, Mias. We zijn hier. Oh, hij valt op! Hij valt op! Hij valt alle kanten op! Stop! Hij kan niet meer gaan. Ga zitten. Ik ben er! Ga hier zitten. Ga zitten. Hij raakt in paniek. Gaat het? Oké, we hebben er hier één. Ik ben zitten. Mama, is de hij kan niet lopen. Kijk. Dat was duizelig. Oké, wacht even. Dit is de winnaar. Wat zeg jij? Ik ga handen. Ja! Deze twee zijn win. Oké, ben je er klaar voor? 1, 2. Nou, terwijl hij doorgaat, is hij even rustig aan het bijkomen. Als ze paard wil toe kijken. Kijk daar. Stop. Oh, dit was het ritje ook. Oké. Maar deze raakt in paniek, maar niemand heeft het kot. Gelukkig. Oké, er zit nog steeds niemand in deze watersplash. Maar kijken. We kijken dus nu voor het eerst even goed vanuit een andere hoek. En hoe kaarsrecht hier eigenlijk wel niet naar beneden gaat. Niels hierin. Gaan we hierin. Kijk. Oké, nog even één keer een shot. Kijk dit. Kaarsrecht. Ik moet zeggen, dit is denk ik de heftigste waterbaan die ik ooit heb gezien. Maar goed, we gaan er gewoon echt niet. Er gaat niemand in met dit weer. En hij is ook echt super groot. Maar we zijn aangekomen in het gedeelte Mexico. Dus ik ben benieuwd wat voor eten we hier gaan vinden. Mexicaans eten. Zeker. Oké, het eerste wat we zien staan, restaurant. En volgens mij heb je hier ook wat eetplekjes. Welke kant gaan we op? Rechts, naar rechts. Oké, rechts hier. Oké, het is piñata tijd. Kijk dit, al die piñata's. Oké, wie heeft er een stok bij zich? Daar zitten allemaal stoepjes in. Nachos. Oh, hot dog en nachos. Eens even kijken. Oké. Ja, we gaan hier wat halen. Oké, we hebben een keuze gemaakt. Sarah gaat voor de hotdog. Kip, we hebben het Ik wil een Mexicaanse hotdog hebben. De Mexicaans. We gaan ook even lekker wat nachos erbij bestellen. Mias is blij, want die gaat ook voor de nachos. Jij wil chippies? Oké. Kijk eens even, daar wordt lekker een hotdogje gemaakt. Lekker met wat worst voor een Duitse vrouw. Oh, heerlijk. Oké, we hebben een hotdog. We hebben een portie nachos. Oh, heerlijk. Oké, jongens, ik wil even weten hoe smaakt de duim van de hotdog. Mexicaans, lekker. Nachos ook erbij. Mias, 1 of 2 duimpjes? 2 duimpjes. Oké, we zijn aangekomen in een winkeltje waar ze allemaal snoepjes verkopen, maar ook chocolade. Oké, dit heb ik dus nog nooit gezien. Een chocoladepizza.
kijk hoe leuk. Zijn het aard... Oh, wacht even. Hier zitten dus gewoon letterlijk koekjes op. Snoepjes tussen. Smarties tussen. Zo, maar wacht even, dat al leuk is. Je ziet dus ook hier hoe ze dat aan het maken zijn. Dus met die spuitfles, maakt hij allemaal een soort van chocoladekoekjes. En daar gaan dan de stoppings op. Jij hebt er eigenlijk al eentje gepakt. Kijk, dan, dit is dus die witte die we zagen. Oké, we gaan allemaal eventjes denk ik iets lekkers uitkiezen. Want dit is ook wel echt te verleidelijk om te laten staan. Toch, Ilay? Oké, we hebben wat lekkers gehaald. Ik ga jullie zo laten zien wat het is. Want we worden even onderbroken, want er vindt hier zojuist een lasershow plaats. Allemaal licht, het begint donker te worden. Oké, de show is voorbij, dus het is tijd om lekker chocola te gaan proeven. Esther. Ik had wel kunnen raden welke ze hebben gehaald. Het is namelijk de witte chocola met mini koekjes, smarties en gewoon gummybeertjes. Okay. En welke hebben we nog meer? En we hebben hier een melk chocola, smarties, Oreo's, witte chocoladeflokken. Welke ga jij pakken? Ik denk dat we het allemaal gaan doen. Allemaal. Dan wil ik die. Allebei. Oké, Ilay. Neem een hapje. En... Lekker? Smarties. En wit chocola. Blauwe. Goed zo. Jij ook? Oh, en jij ook? Lekker hoor, jij? Heerlijk. Oké, het is weer tijd om te eten. We zijn aangekomen in het gedeelte Afrika. En we gaan even kijken of ze Afrikaans voedsel hier zo hebben. Want ik zie hier dat ze geen varkensvlees hebben, gelukkig, maar allemaal kip. Ik heb hier alvast besteld. Iets met pinda en kip. Kip nuggets. Patatjes. En wat ze hier hebben is kipbraadworst. Ik ben heel erg benieuwd hoe het is. Oké, we hebben te eten. Allemaal erbij. Het is tijd om eventjes onze braadworst te gaan proeven. Ik ben zo benieuwd. Ik zou zeggen, proost. Jij mag eerst proeven hoe smaakt de Duitse braadworst. Mm. Welk cijfer geef je het? Een 7. Een 7. Oké. Okay. Ja. Nog als je een 6 zou zeggen. Oké. Cheers. Broodje braadworst. Wat mis je? Het is hem net niet, hè? 7,5. Oké. Zo, en we zijn weer thuis aangekomen. Lekker warmpjes binnen. En jongens en meiden, ik kan het zeggen. Niemand heeft gespuugd. Het is goed gekomen. Bibi, wat ben jij? Een boef? Een politie? Wat ben jij eigenlijk? De politie. Nou, ik ga in deze kleine politie zo spelen. Ik hoop dat jullie allemaal genoten hebben van deze video. Ik ga hier ook gelijk de video afsluiten. Zeg abonneer en tot de volgende keer. Doei! Doei!